Ik ben nu onderweg om het Egeline op te halen. Ik gebruik de Cobra CR400. Uitermate geschikt voor vloerverwarming. Met deze spul kun je tot 2 centimeter egaliseren. Let even op, voordat je de Egeline gaat smeren moet je wel alle gaten en keren dichtzetten. Dat kun je gewoon met siliconenkit doen. Doe je dat niet, dan vloeit je Egeline weg, want het is net water. En dat zijn echt dingen die je echt niet wilt. En als je ziet dat je Egeline wegvloeit tijdens het smeren, dan is het allemaal in de couscous gelopen. Maar voordat je de Egeline kan smeren, moet je natuurlijk wel de vloer opnieuw voorstrijken, zodat die minder zuigt. Vergeet dat niet. Je moet de voorstrijk wel goed laten uitdrogen. Let even op, sommige voorstrijk gebruik je nat op nat en sommige moet je uit laten drogen. Check even de verwerkingstijd en de gebruiksaanwijzing. De Egeline goed roeren, goed mengen tot die echt perfect is geroerd en dan pas op de vloer smeren, anders gaat dat ook niet lekker. De Egeline breng ik aan met de kampspaan en ik haal het lucht eruit met deze prikroller. Het voordeel van deze prikroller dat hij ook ervoor zorgt dat het helemaal egaal wordt, net als een ijsbaan. Ik zie dat sommige mensen spijkerschoenen aandoen en dan gaan ze er overheen lopen. En ik vind dat altijd heel erg link, want je hebt vloerverwarming eronder. En ja, ik blijf dat gewoon link vinden, dus ik doe dat niet. Ik gebruik gewoon mijn normale schoenen. Je prikroller gebruiken. De lucht haalt hij eruit, dus je Egeline wordt gewoon sterker. En hij zorgt ervoor dat het wat beter vloeit en vlak wordt. Alles zit onder de Egeline. Mijn dure camera zit onder de Egeline, ik zit onder de Egeline, alles. Ik weet niet wat dat is joh, maar op een of andere manier dat Egeline, het is heel erg stoffig en het vloeit overal in. Jongens, dit was het ja. We hebben het is eigenlijk een mijlpaal noem ik het maar. Nu kunnen we de volgende fase beginnen en nu begint echt een beetje de afwerking. Heerlijk. Ja, Egeline, eigenlijk helemaal niet zo moeilijk. Je moet alleen weten wat je aan het doen bent. En vooral alle kiertjes en gaatjes dichtzetten voordat het voor jou wegvloeit.